Wat ik het leukste vond aan dit hele Limburg Stemt Af traject is dat eigenlijk het samenwerken met verschillende bedrijven en het zien van andere scholen die ook met zo'n projecten bezig zijn. de grootste uitdaging van Limburg Stemt Af was sowieso Het vinden wat ik eigenlijk moest maken en hoe dat ik allemaal moest doen. ik neem mee naar volgend jaar dat niks onderschat moet worden. Alles is complexer dan dat je eerst denkt. Doorzetten en niet afhaken als je tegenslagen ondervindt. We hebben eigenlijk een multifunctionele helm gemaakt. Deze helm heeft verschillende functies. Een van die functies is een zonnescherm en als de zon schijnt dan gaat het scherm naar beneden waardoor uw zicht niet belemmerd wordt door de zon. Hetgene wat eigenlijk moeilijk was eigenlijk de elektronica. Zoals u al weet, elektronica is eigenlijk iets wat soms wel werkt en soms niet werkt. Ik heb een fietslot gemaakt, wat veiliger is, door heel veel technische snufjes. Dit is de plaat waar de meeste onderdelen op hangen eigenlijk, waaronder de buzzer en de sturing van de meer stroomtrekkende onderdelen, zoals de ventilator en het spoelslot waar alles gaat vergrendelen en ontgrendelen. Hieronder zit dan de printplaat. Hier is echt alle elektronica van sturing en coderen op gebeurd. Hier kan ik met alle draden die ik hier heb gewoon op aftakken naar de juiste onderdelen. En al het complexe zit hier opgemaakt. Ik heb een module gemaakt dat als je valt, dan gaat dat de nooddiensten notificeren of een ander ingesteld nummer. Dat gaat dan doorsturen uw locatie en wanneer het ongeval gebeurd is, zonder dat je zelf eigenlijk iets moet doen. Dat is 3D-print. We hebben een 3D-printer gemaakt, dat is gewoon plastiek. Wat we moeten laten tekenen en laten printen. Hier natuurlijk steekt de module in en de batterij en de antennes. Ik heb eigenlijk een laadkluisje ontwikkeld om te zorgen dat die batterijen eigenlijk niet gestolen worden terwijl het aan het opladen zijn. De kluis zelf is heel goed gelukt. Ik heb die platen op maat laten zagen in de houtafdeling hier op school en dan alles thuis in elkaar gezet. Mijn kluisje is eigenlijk milieuvriendelijk. Ja, ik gebruik oude banken om mijn kluisje te maken. Die zijn redelijk dik en redelijk vuurvast. ik ben trots op de goede keuze die ze gemaakt hebben qua product en hoe ambitieus ze zijn. Ze hebben zeker niet gekozen voor de makkelijkste oplossing. Ze hebben heel wat technische uitdagingen in één proberen te combineren en dat vind ik bewonderenswaardig. Ze hadden een aantal praktische zaken nodig, zoals helmen om te experimenteren, om prototypes op te bouwen. Een fiets om ook mee te gaan rijden en een prototypes te gaan testen in real life. En ook een aantal logistieke partners. En dan hebben we onze partners van Ludo-fietsen gecontacteerd in Kortenberg. En die zijn ook mee aan boord gekomen en hebben de jongens met open armen ontvangen en hebben ook een aantal materialen geleverd waar ze mee aan de slag konden. Ik denk dat het een grote uitdaging is om de switch van de schoolbanken naar het bedrijfsleven, om die stap te nemen. Dat is niet evident. En al dat soort initiatieven dat daarin kadert, om mensen eigenlijk al voor te bereiden, al een eerste flavor, een eerste preview te geven van wat het juist is, om in real life te gaan werken, dat iets is wat we alleen maar kunnen bewonderen en ondersteunen.